Mijn naam is Hein Hoendertmark en ik ben bouwhistoricus en ik begeleid de restauratiewerkzaamheden van de fortmuren die gevonden zijn hier op dit terrein. Dit is een heel bijzonder project. Fort Sint-Michiel is tijdens de 80-jarige oorlog aangelegd door de Spanjaarden, dus eigenlijk de vijand, om zo maar eens te zeggen. Het is het grootste fort wat door de Spanjaarden is aangelegd en net zo groot als het fort Bourtange in Groningen van de staatstroepen. En het bijzondere aan dit fort is dat het in de Franse periode, in de tijd dat Napoleon hier geweest is, een hele belangrijke moderniseringsslag heeft gekregen. En men eigenlijk de aardewallen versteend heeft. En het metselwerk wat we hier zien is uit de Napoleontische periode. En dat is ook weer uniek. Want bijna alle vestingwerken uit de 19e eeuw zijn gesloopt. Terwijl Napoleon, en dan hebben we het over de keizer, maar ook zijn broer de koning, die hebben toch best wel veel gedaan op het gebied van vestingwerken. En dat is voor meer dan 99% uit ons beeld verdwenen in Nederland. En dan in één klap heb je hier in Venlo eigenlijk een van de grootste forten die weer in het beeld gebracht worden. En geeft dus ook een heel mooi beeld hoe vestingwerkbouwkunde eruit zag uit die periode. De stedenbouwkundige die het stedenbouwkundig plan ontworpen heeft om hier dus een nieuwbouwwerk te creëren, die heeft de fortmuren als uitgangspunt gekozen, zodat de nieuwbouw zich richt naar de fortmuren. Het bijzondere is dat ze de fortmuren eigenlijk als een soort van dat park tussen de nieuwbouw door meandert. Dus wandel je door de nieuwbouwwijk en dan zie je eigenlijk een strook groen. Want de grachten van het fort worden ook deels uitgegraven. Met daarin de fortmuren, zodat je dan de bastions ook kunt zien. En eigenlijk gewoon helemaal door de nieuwbouw kunt wandelen. En iedere keer het fort op een andere manier kan beleven. Zodat je een hele mooie samenwerking tussen historie en modern hebt. Nou, dit is een heel bijzonder project, omdat het namelijk op deze schaal archeologische vondsten, want dat zijn het, op deze manier gerestaureerd worden en zicht blijven. Dat is uniek voor Nederland en we praten eigenlijk wat hier gebeurt over werkzaamheden die je eerder op Europees niveau tegenkomt dan op Nederlands niveau. Dus wat dat betreft maakt dit project zeer uitzonderlijk. En dat is ook de reden waarom ik volmondig ja gezegd heb toen ik gevraagd werd, wil je hierbij betrokken worden? Omdat ik dat meteen erkende, die potentie en ook de durf van het ontwerp en de grootte en de risico die de gemeente hiermee neemt om dit bijzondere stuk historie in het zicht te brengen. Mijn primaire taak is om de metselaars in het werk aanwijzingen te geven hoe de muren precies gerestaureerd moeten worden. De muren zitten vol met bouwsporen. Bouwsporen ontstaan omdat men een muur niet in één keer kan bouwen. Men heeft de muren die jullie zien 4 jaar aan gewerkt. En in de winterperiode kwam het stil te leggen. Dus je kunt precies zien van wanneer een metselaar gestopt is en wanneer die verder gewerkt heeft. En dan ontstaan bouwsporen, die heb ik allemaal in kaart gebracht. En die bouwsporen die zijn nog steeds te zien in het metselenwerk. En als men gaat restaureren of dingen aanvullen, dan moet men dus op mijn aanwijzingen rekening houden met die bouwsporen, dat die ook meegemetseld worden. Dus de metselaars die doen niet, laten we zeggen, alleen maar netjes een metselverband metselen, maar dat metselverband moet ook onderbroken worden door een staande tand, door een vallende tand, dat soort zaken. En dat is mijn taak om ervoor te zorgen dat dat goed gebeurt. Dat is een van de grootste uitdagingen, dat dat heel goed gebeurt, zodat als mensen straks ook langs de muur lopen, dat ze zien, hé, het is niet 100% gaaf, je ziet er afwijkingen in zitten en die afwijking is nou net waar het om gaat, want die vertellen het verhaal van de bouw van de muren. Het andere bijzonder onderdeel is dit waar we hier voor staan. Dat is een poterne en een poterne
was een onderaardse gang onder de aarde wallen waar de kanonnen op stonden, zodat men via de gracht de vijand kon aanvallen. Er hebben hier poortdeuren in gezeten en men had hier ook een opstelling van een kanon staan, zodat de vijand hier niet zomaar naar binnen kon komen. En bij deze poterne is het best bewaard en die wordt dus nu gerestaureerd en aangevuld, zodat hier straks een soort van historisch pad gecreëerd wordt, dat de mensen onder de tunnel door, onder de poterne, door de originele poortgang naar buiten gaan en dan via de gracht, maar dat is dan geen echte gracht meer, maar dan een wadi die dan droog staat, de kortste weg richting het station Blerik kunnen vinden vanuit de nieuwbouwwijk. Dat is heel uniek en dat is het mooiste aan dit laten we zeggen, project. Dat dus het niet alleen een soort museumsituatie gecreëerd wordt waar je van af moet blijven, maar tegelijkertijd dat het dus de mensen er gewoon letterlijk op, onder, tegenaan kunnen leven. Het is ook de bedoeling dat mensen gewoon straks over de muur kunnen lopen. Er worden hier straks, het metselwerk wordt hier hoger opgetrokken en dan op zo'n manier dat mensen er ook overheen kunnen lopen, zodat ze heel goed beeld kunnen vormen hoe zo'n constructie in elkaar zit. En ook qua belevingswaarde van hoe dik en zwaar de muren zijn. Want wat weten we nu van vestingmuren? Als je hier kijkt, je ziet hoe dik zo'n gewelf gemetseld wordt. En dat mensen dan ook het idee krijgen, het is heel zwaar. Het is tegen kanonvuur gebouwd. Die moest kanonskogels afweren. De muren die zijn 3 meter dik. Dat is ook vrij on-Nederlands om zo maar eens te zeggen. Dus het is een heel mooi staaltje van vestingbouwkunde. In dit geval dan uit de Franse periode in Nederland, wat we dus hier zien.